Zo, goedemorgen lieve YouTube-kijkers van De Stofjes. We zijn weer, zondagmorgen praat. Lekker weer. Vooruitzichten voor vanmiddag zijn iets minder gunstig. Wordt regen verwacht. Maar goed, dat geeft niet. Nu is het in ieder geval lekker. Vanmorgen had ik even een miskleuntje. Tuurlijk, dat was dit weekend. Klok verzetten. Dus met andere woorden, was ik vanmorgen een uur te vroeg uit bed. Maar ja, dat geeft niet. Kan ook een keer gebeuren natuurlijk, hè. Maar goed, was wel even wennen. Op een of andere manier kun je dat dan toch even merken. Ik zat er wel aan te denken om... ondanks dat ik dan zeg maar te vroeg was, een uur te vroeg was, om toch te gaan lopen. Want toen zag ik nog van, het was toen best wel donker. Nou, dan toch maar niet. Dus toen ben ik gewoon even thuis gebleven. Een uurtje later gaan, zo gezegd een uurtje later, maar ik zal de tijd gaan lopen. Dat was lekker. Ik was zeg weer vier rondjes gedaan. Vier stuks weer. Gemiddelde tijd weet je, het zal als vorige week iets sneller. Het heeft wel de indruk dat met de kou die je nu hebt, dat ook inderdaad met je lichaam te maken heeft. Dat je dan toch wat iets moeizamer gaat. Denk ik. Dat is een aanname die ik ga doen. Misschien op die manier kan weerleggen. Iets anders kan ik even niet verzinnen zo. Ik heb er nooit aan gewild omdat het zo zou kunnen zijn. Dat de koude tijd ermee te maken heeft dat je dan zeg maar, in tempo toch iets langzamer gaat lopen dan in de zomer. Dat dus. Nou, vanmiddag weer naar het voetballen. Juliana, Moers Boys. Zundert. Het is eindje rijden, dus we moeten vroeg daarheen. Dus ik heb net mijn oefeningetjes die ik altijd doe, heb ik een klein beetje ingekort. Daar ging ik even naar de winkel. Van de kleine boodschap is nog van mijn moeder. Ik heb wat dingetjes vergeten. Die ga ik daar eventjes halen. En dan ga ik die daar niet eventjes brengen of douchen. En dan daarna, voordat ik naar Juliana ga ik die eventjes langs brengen. Dus ik heb nog eventjes wat wat te doen. Kan ook kort houden, rij langs de winkel op, gaan we niet meteen naar de winkel. Dan hoef ik daar niet meer te doen. Want ik moet ook nog brood halen voor thuis. Dit wordt een korte. Een korte vlogje. Ja, kan een keer gebeuren. Soms heb ik lange vlogjes, dan heb ik korte vlogjes. Dat zijn zo. Voor de rest, wat er nog meer gaat. Vaccinatie, toegangsplicht, toegangsbewijzen. Ik heb het er allemaal niet meer zo op. Het is echt een tweedeling in de maatschappij. Ik ben steeds niet gevaccineerd. En ga me niet voor iedere habbekrats ga ik me laten testen. Of dat ik wel of niet corona zou hebben, ja of nee. Dat weiger ik. Ook in de kantine wordt er nou vaak wat toegekeken. Afgelopen donderdag weer hetzelfde verhaal. Zijn ze in één keer weer te controleren op een donderdag bij het voetballen. Ja, en toen kon ik vertrekken. Oké, jammer dan. Ik hou de muntje weer in mijn zak hoor. Er komt daar een tijd waarop we wel weer iets mogen. En dan kan ik heel de avond gratis drinken. Ook goed. Maar het loopt uit de hand. Het loopt uit de hand. Dit is niet goed voor Nederland. Waar we heen gaan. Kun je zeggen van het is veiligheid, het is van alles. Maar al die gevaccineerden die uiteindelijk ook nog steeds gewoon COVID kunnen hebben en het nog steeds bijdragen, die hoeven we allemaal niet te doen, want ze hebben zo'n achterlijk QR-code. Om dan zogezegd te bewijzen dat ze het een keer gehad hebben. Maar ze kunnen het steeds verspreiden. Mensen, waar gaan we heen? Dat is het.
Oké, mensen die ziek zijn en die of die iets hebben onder de leden en die daarmee zeggen van ik wil daardoor beschermd zijn door de vaccinatie te halen. Oké, prima. Dat is goed. Maar we drijven het nu op. We drijven nu door in mijn optiek. En dat is niet goed. Dat is niet goed. Dat je dan bepaalde dingen zogezegd niet mag, is een vorm van uitsluiting. Ja, daar kun je zo je bedenkingen bij hebben. Ik ga me niet verplicht voelen om dat vaccin te nemen. Echt niet. Echt niet. En als het zover komt dat er dadelijk bij het werk nog dingen gedaan worden, nou jammer dan. Ik ga het niet doen omdat de maatschappij dat per se wil. Ik ben gezond. Er is nog steeds verkouden, want het is wel weer vorig jaar hetzelfde. Je komt in de verkoudenperiode aan, in de griepperiode kom je aan en in één keer stijgen al die cijfers weer. Mensen zijn verkouden en dan wordt er in één keer een COVID geregistreerd. Nou, volgens mij, ik weet het niet. Zo blijven we ieder jaar bezig. Ieder jaar krijgen we dit gezeur en geneuzel. Dat houdt niet op. Zolang mensen niet gewoon zeggen van je fuck it. Ik voel dat ik verkouden ben. Ik heb wat snotter aan mijn neus, bij wijze van spreken. Maar waarom zou ik dan meteen gaan testen? Ik weet het niet. Als je je ziek voelt, echt ziek voelt, dan kun je gaan testen. En dan nog. Er is nog steeds griep. Vorig jaar was er geen griep rond deze tijd. Nou is het toch wel een griep. Er is toch wel griep. Hoe kan dat dan? Hoe dan? Zeg het maar. Maar goed, dit was dan even kort een praatje. Een ditje en datje. Ik ga in ieder geval afsluiten. Tot de volgende zondagvlog. Oké, misschien dat sommige mensen dit niet interessant hebben gevonden. Deze vlog. Omdat hier wat beladen is. Oeh, mooi vogel. Maar het zij zo. Jammer dan. Ik ga in ieder geval afsluiten. Ik zie degene die het lezen of bekijken voor de volgende keer weer. Dus ik zeg in ieder geval een fijne avond nog, fijne dag nog. En ik zeg ciao.